Leuk te kijken naar deze nieuwe video. Ja, ik had een leuke paars op Star Stable gevonden als deze. En ik kwam wel echt storm in. Maar ja, ik laat jullie even zien welke paarden er allemaal zijn. Dan gaan we even snel. Dit is het nieuwste. Ik vind deze niet echt mooi, sorry. Maar ik vind deze aparte kleuren niet echt mooi. Het is wel leuk als een leuk. Is het oké. Fjord. Ik vind deze kleur Fjord best mooi, maar niet echt van wow. De halflinger. Deze kleur vind ik wel echt leuk. Deze. Die zie ik echt wel nooit. Ah, daar waren die paarden. En deze. Deze kleur spirit. Ja, ik vind wel spirit. Noord-Zweed. Wat gaan we gaan deze doen en Stormwind gaan we noemen. Hoezo? Omdat ik dat net al klaar had gezet. Maar toen wou ik even laten zien. Dus in de video gaan we trainen. Gaan we leuke dingen met doen. En naam kiezen. Stormwind. Noemen. Ik vind een beetje een stormwind. Lucky Blokkie. Wat zijn de stormwind? Ik ben al een stuk al voorbij. Ik weet dat het kan, want ik had hem net nog. Wind staat hier. Stormwind. Ik ga hem misschien ook wel op Star Stable zetten. Hier is een stormwindje. Oh, schattig beestje. En 20 dingen. We gaan hem eerst gewoon douchen. Dat vind ik belangrijk dat ze dit elke dag lekker doen. Elke dag zo'n video online dat ik hem doe. Dat ik dit met hem doe 10 dagen. Maar we gaan hem nog niet meteen op Star Stable worden. Misschien een andere keer. Maar of ik doe. Nee, jongens, ik doe gewoon 1 keer per week. Dus dan zijn 10 weken van 1000 Starbucks hebben we. Doen we dit bij onze Stormwind. Gaan we Stormwind verzorgen. Dan kunnen we hem uiteindelijk op Star Stable zetten. Op onze kosten. En trouwens, ik heb een dino van eigenlijk al vergeten op te nemen. Ik vond het zo leuk. Maar het was heel onzelfs dat ik vergeten was op te nemen. Maar het was ook heel onduidelijk, dus misschien ga ik er nog een keer opnemen. Maar ik speelde even Star Stable, dus laptop mag ik niet opnemen. Dus dat kunnen we dan niet opnemen. Maar we gaan een ander soort Star Stable spelen deze week. Deze. Bij de update komt er van deze week. Wil ik eigenlijk een ander paardenspel ook nog proberen. Ik kan ook paardenspellen proberen deze week. Alleen ik heb hier nog nooit naar Star Stable gebracht. Dus ja, het is volgens mij maandag vandaag. Wanneer het online komt, is het volgens mij dinsdag of ook maandag. Ik heb net een video online gezet. Dingen ging doen een uur geleden, maar ja. Ik trouwens een like en een abonneer op mijn account. We zijn bij 11 abonnees al. Ik ben zo blij. Het is wel weinig, maar voor nu is het eigenlijk goed. Want ja, ik vind 11 oneven getallen. Ik hou er zich wel van om even getallen zo mooi staan. Stormwind komt bij ons. Elke week. 1 keer in de week gaan we met jou doen. Lijkt me wel leuk. Soms niet, maar level 2. Zullen we gewoon 1 level voldoen? Gaan we nog een ander spelletje proberen. Dat gewoon doen? Ja, ik ga zoek naar een ander spelletje. Let's go! Oké, ik heb een spelletje gevonden die mijn moeder leuk vindt. Het is Toosje. Het is echt helemaal geweldig. Ze heeft het een keer gekocht. Maar het is niet echt paarden, maar wel grappig om ook even bij te doen. En even wat dingetjes doen. Dan heb ik geen spelletje, dan moet ik even downloaden. Ga ik dat ook nog doen. Even kijken wat er op
En ze heeft ooit een keer een spaarwakkertje gekocht. 4 euro. En ik wil heel misschien nog een stokpaardje kopen. Ze heeft ziet met muntjes. Heeft ze het gekocht. Ik zeg dat het op is, maar het ziet er op zich best mooi uit. Nee, helaas. Ik heb het gewoon gedaan, hoor. Nee. Gewoon dit doen, even? Nee, ik wil dat niet. Gewoon mais. Gewoon lekker wat dingen doen op mijn moeders tablet. Portochip. Ik vind best dat je Starcoins mag kopen van mij. Maar mag je gewoon Starcoins kopen. YouTube zeggen, ja, dat is nog weer geld. Nou, maar jongens, zeg, ja, het is er voor je geld. Wat zonde. Ik heb het ook gewoon een keertje uitgegeven. Het is nog niet op YouTube. Maar gewoon, jongens, gratis. Nou, top dat het gratis is. Helemaal oké. Dan gaan we moeder eventjes wat dingetjes doen. Het is leuk om voor mensen wat dingetjes te doen eigenlijk wel. Schuur voor balen. Iedereen, dan pakken we dit van jullie. Shit. Man, de schuur is vol. Ja. Oké, ik heb nog meer spelletjes gevonden en nu gaan die spelen. Oké, ik ga wel eens beginnen met spelen. Dan moet zo eens. Als ik eerlijk moet zijn, wil ik dit spelletje echt al heel lang spelen. Dus ik ben eigenlijk wel blij. Ja, ik kon geen spelletje meer downloaden. Er was geen plaats meer voor. Dus dat wil ik zomaar doen. Gaan we woord dan ook nog gaan. Wat is dit? Kom, kippetje. Kom, kippetje. Kom, kippetje. Paak, paak, paak. Kom, kippetje. Wat gebeurt er altijd eigenlijk? Nou, wat heb ik nou gedaan? Oh, het is een advertentie. Jongen, het is een advertentie. Heel slim van mij. Kijk, het is een advertentie. Skip advertentie. Heel handig. Play. Er staat een slotje aan. Skip. Gaat er nu heel tijd gebeuren? Ik ben helemaal niet kan spelen. Ik zie het op maar. Het is aan het skippen. Ik ga het niet spelen. Oké. Hey. Koekoek. Wat grappig. Laat zitten. Dat niet. Oké, ik moet dus opnieuw spelen. Ah, gewoon zulke dingen opnieuw moeten spelen altijd. Advertentie. Ik heb advertentie. Play. Moet ik dan weer helemaal opnieuw spelen? Ja, dat is maar gewoon. 3, 2, 1. Skip. Een keer moet ik het allemaal anders plannen, denk ik. Ja, dan moet ik het anders plannen. En zo, ik ga nu plannen. Ik had het heel mooi gepland, maar het is allemaal best.
Oké, we gaan beginnen. 1 potje en dan stop ik. Dat was het potje. Nog eentje dan. Let even niet op. Wat als je hier ik dood ben gegaan? Dank je voor het kijken hoor. Dat zeg ik. Weet je wat? We gaan nog 1 ding doen. Kunnen we niet doen? Nee. Oké, ik dank jullie voor het kijken. Nou zeg ik, tot de volgende keer.